Avond mensen. Masane hoor me no ma hore mi no ma wacht dit tamara. Itak mo me kwa live des masa oluka live usari reageer later tapa live. Me volg de ontwikkeling, de politieke ontwikkelingen in Sranang. En a eerste sansa mi wan taki. Niemand heeft respect voor een ander in attenditie. Respekie no de. Mi sab ete taki. Di me grokon de ma be singwa singi taki. Aye, respekie no de moro. Ayo, respekie no de moro. Dan mi eluku wan tusani. Me tek mi aida me knapu mine reageer makkelijk tapsan voor politiek. Maar temi luku fagron tapu e draino. Dan a wederzij respect aan de parlement, zowel de scoro, dan mi e actie misref af, taki samsa na die dibritek Sranang abra, samsa verlenen mensen zich voor de duivel. Wat heeft de duivel mensen in een wurggreep gehouden? Wat heeft men een contract getekend met de duivel? Wat na dibri e beheer bepaalde sma of na money. Men luku de ontwikkelingen sa ipsa in het parlement. Dus te ushi tak den score op Sjing e misdraag ding tap den score no ap respekie je leerkrachten dan unomtek de jeugd kwalijk. Mensen vanaf vandaag unomtek de Sjing boy na de Sjing meisje kwalijk sa e gona straat dat de misdraag ding. Weet je waarom ze dat doen? Het zijn de voorbeelden die ze overnemen van onze parlementariërs. Het zijn de gedragingen dat er geen respect is voor een DNA-lid. Waarom er geen respect is voor de politie. Waarom geen respect is voor een president. Dat de mambotaki waben te danken aan uw eigen gedrag. Temiluku sa ipsa dan mi e Sjing. Ten eerste, mino sabi sa uno e begrijp voor politiek. Mino denk taki politieke scholing in Sranang. Ik wil weten wie de persoon is die mensen opleidt tot politieke mensen. Welke school bezoeken ze om bepaalde gedragingen te vertonen dat medoro bigi oso fukondre. Meluku afeti sonet en astormi taki. If you kies one vonnis, te je wan troskoutu, te je wan rokot op een bepaalde overheidskantoor, dan gaat men vanuit, je moet een goed gedrag hebben. Anders word je niet aangenomen. Ja toch? Waar of niet? Je wordt niet aangenomen, want dan moet je dan misschien, ik weet het, je gaat naar parket, je gaat in bepaalde staan en voor een goed gedrag. En mi en luku, ik vraag mezelf af, if asan dat ete sadema ekar goed gedrag. Want te luku rondom de politieke ontwikkelingen in Sranang, dan minosabi efusma na machtsdronken in nak bepaalde sma of minimaal verstaan. Ik heb de laatste tijden opdrachten gekregen waar er al rare dingen gebeuren op bepaalde scholen. Er gebeuren dingen op bepaalde scholen. P.J. waar er gestemd gaat worden. Pedema o stem. Dadelijk. Want de score voor Sranang. Etro stemlocaties. Toch? Pesmakango stem. Voor potwan partij. En je shitaki ahebi. Milekwa geestelijke. San debi senanga a binti geloof aan een kulturu. Dan mi e shitaki. Bepaalde zijn ekukukong. Omdat te jullie gedragingen voor de sma in een hoogste college voor staat, pe eigenlijk respectie moest de, dat je jere tak trama ekar trama vriendje. Dat if tide of tamara, mi karwan president vriendje, mi karwa onderwijsgevende vriendje, mi koswan school to mi na respectie diwa inspecteur, mi na respectie diwa bigiwang, dan moest ik me kwalijk. Onze jeugd nemen over van ons. Na de gedragingen sa uno e vertoon. Toch? In a moro bigi osofu kondre.
Dan mi e actie misdrijf aftaki seipsa in Sranang. Samsa na di dibri e beheers unu. Na Satan e chalibisman unu de. Sa epsa eigenlijk. Het is triest. Fuluku fadema e gedrag ding. Mojo een simpel voorbeeld. Vanaf de regering DC. Konsdong. De school toen op rust. Vanaf de regering die konsdong. De misbruik. A korps. Sranang. De misbruik a korps. Op een slimme manier. Dus als het ware. Bijna je shitaki. Soms je shitak de school toe no go in bepaalde actie. Soms je shitak de school toe e firi taki. Hey, boy, ik vind het niet nodig voor go in de branding. Maar men is bang voor dienstweigering. Als er een opdracht gegeven wordt, dan dien je het uit te voeren als politie, als militair. Toch? Maar je shitaki, als het ware, adjeslik, de man, sa idraya kondre, ete kik vooral tap a korps. Precies zo mi Sjing. Tap alle kleine witte wasjes. Pes makan ko in wa overleg voor tak na de schreefie. Wordt de politie. De politie krijgt opdracht om geweld te plegen tegen burgers. Het maakt niet uit if je tak grovo. Het maakt niet uit if de kota kwa to score op 10 staak. Het maakt ook niet uit if de kleuterklasse. Want de kleuterschrift vraagt dat de kleuter zou gaan baraat. Ben de zeker dat de moest zijn school toe. Alla sansa epsa in a kondre periode oneens nanga wansani de ma eseni school toe jiu. Mino be sap Sranang so. Mino be sap Sranang so. Vanaf regering die konsdong. Je shitaki uitsluitend. Boy, ik heb er geen woorden voor. Ik heb er geen... Dat if mijn DNA voorzitter, ik karwa mijn vriendje. Dat if mi kar ama vriendje baka. Dat unom temi taki mi vrij postig mi na respekie die een parlementariër. Dat want taki na een voordeel, een voorbeeld, sadema e junu. Toch? Mis vraag misdrijf af, taki. Wat verstaan we onder politiek? Wat verstaan we in dit land? Wat is politiek voeren? Is politiek een mafiosi ding geworden? A politiek san we voeren in Sranang na mafia sani. A politiek san na mafiosi sani. Utakeno dat is man ego stem. Want te u op des ma stem van udu. Alla soort witte voetjes we meki. Maar te u go in a bigi osofu kondre. De shitaki de ma e so tu den srefi. A trawa e feti taki ta tra partij lasi. Dan mi opure noji. Je shitaki a libi in a parlement na oog op oog, tand op tand. Ze loeren naar elkaar. Als de ene een fout gemaakt heeft, gebruikt men dat weer tegen atra partij Sambesdong. De atra partij Kolasi bijvoorbeeld, wanneer jong verkiezingen schrijven uit, want tra politiek partij ko aan de macht, dat otrek wraak bakatap atrawa. Zij sanga libisma. Na lop uno lobu schrijf moro. Sana vijandschap sa uabi in a contradictie. Nauwelijks 500.000 mensen. Ne we libi lek agunanga dagu nanga usrefi. Lek agunanga dagu. Bibi dagu nanga agusref ne lipso. Toch? Soort voorbeeld. Sranang. Deji a buitenland. Soort voorbeeld. A kontre nanga so weinig sma. Dat toch wel liep lek agunanga beesten nanga usrefi. In een parlement pe a respect die usrefi. Alasan sa epsa geweld e pleeg. Toch? De politie wordt vreselijk misbruikt. Ik denk dat velen van ze het doorhebben. Ze worden misbruikt. Door de mashebbers. No man, het is erg. Het is erg. Te je wa run wa kondre im de wan pafua oso. Fos was mago in een parlement. Mek utuwa onderzoek. Uluku evasmano op een strafblad. Uluku sana asma in gedrag. Fos ago in een parlement. Uluku fa asma be libi ugof onderzoek asma in verleden. Toch? Ik schaam me. If a DNA de parlementaris ne Sjing, mi e Sjing unwel. Er is hier respect.
Jullie weten geen respect af te dwingen. Het is schandelijk voor dit land. Asani se jisari e broko Sjing. 25 mei e dorobaka. Seif sanga Sranang. Dat geldzuchtigheid e doen, na machtsdronkenheid e frino ede. Toch? Ieder doet haar of zijn eigen ding. Wat voor leven is dit? Wat voor respect? Welk voorbeeld geven jullie de jongeren? Zo'n voorbeeld wil je de toekomst voor Tamara. Even naar de gedrag die ze weer vertoont. Ik heb gezegd dat heel ding daar in het parlement is een poppenkast. Ze loeren naar elkaar. Ze hebben haatgevoelens naar elkaar toe. Toch? Ze houden niet van elkaar. De ene voelt zich als koning, de ander voelt zich als God, de ander voelt zich als Jezus, de ander voelt zich als opperbevelhebber. Ik begrijp jullie niet. De ene partij mag vrij praten, de andere partij mag niet praten. Je hebt eentje daar in het parlement. Als hij praat, heeft hij de volk, machti voor amakar taki, dus te amarat etaki, no amang ne tak next, wins amakar trama bander, wins amakos do taki, e yapi, tapi mofo, no amang ne tak next. Dat if amata kwansan sano boom, de atra partij e proberi, voor soort amata pen fouten, dan word je de zaal uitgesmezen. Is het na zo oan draai kondre? If uno maar runa kondre, uji a kondre overbakken naar Nederland. Geven jullie Suriname weer over. Want vanaf 1975 hebben jullie geen malle moeten maken van dit land. Vanaf de jaren 70 die Sranang onafhankelijk. Sranang komt broodjes van broken per nasi. Amoro bigi fout sa umek in Sranang. Na die utek onafhankelijk. Na moro bigi fout sa Aaron doe. Lekwan gangster. Terwijl uno be ready. Uno ben ready en dit is naar het gedrag die we vertonen. Jullie hebben geen kaas gegeten van politiek. Jullie verstaan politiek dat ieders wat je moet doen. Je moet een bepaalde scholing hebben. Je moet doctorand zijn. Je moet arts zijn. Je moet een bachelor hebben. Of dat soort van dingen. Dat verstaan jullie onder politiek. Politiek is inzicht hebben op zaken. Hoe ga je om? Wat voor respect weet je af te dwingen naar een ander toe? Wat zijn de haatgevoelens die jullie gebruiken tegenover elkaar? Te Udina parlement. No man, ik schaam me voor mijn land Suriname man. Ik schaam me. Altijd is het weer een war tegen Blakkaman. Na Blakkaman ifitanga schreef in het parlement. Na Blakkaman. Blakkaman olo Blakkaman. Blakkaman apwa haat na de schreefi. Ajuka vindt e anoan Blakkaman. A fotoman vindt e anoan Blakkaman. En vindt e anoan tra Blakkaman. En dat de trabevolkingsgroepen sabi, dat de speel usrefi, voor vijandschap naar usrefi. Dat weten ze ons op te hitsen, dat trappen wij erin. Come on, Blakkaman. Oto ayo oppo. Ningre, ote ayo oppo jong. Ote wo oppo boy. Een Saramakaner is een Saramakaner, een Oukaner, een koronman, een paramang. Une verstaan taki unawang. Une verstaan. Sana. Zo op die tegenover ons revi. Me Sjing die parlement voor Sranang. Ik schaam me dood. Er is geen respect. Er is geen respect. We hebben naar elkaar toe. Ik schaam me wat ik daar net heb gezien. Omtrent zaken dat zich speelde daar net in het parlement. Huh? Scooter ego, scooter grab man. Alasan van regering die zie. De ma if u ziet dat tanga dapes schreef de ma esoru taki amachtisa a regering die de scooter. De mek de ma kar kunu go tap de schreefi. Je ziet de ma edu abroko tegenzin. Solis je ziet na tegenzin. If uno de eens na auroko uno wan chak kunu tapu kerkstof. U te konslag. U te konslag uno roko moro. Want als mamo voor een vloek, zijn de regeerders en misbruik unu. Hij moest op een Blakkaman wiki no boy. Ningre u wiki. Hij stormi sa michitiden. Omtrent atori voor bouwva nanga des soort sani. Samsa
Het is erg. Ik schaam me. Ik schaam me dood. Ik schaam me dood. Een vloek. Wie gaat de vloek van een opruimen? Wij niet zijn de oorzaak van ons eigen vloek. Wij zijn de ontdekker, onze eigen ontwikkelaar van die vloek die op ons rust. Er zijn een paar, sanode in Dungru maar 3/4 van ons, lik Blakamang, lik Krioro, Udena ete, Udena Dungru. En altijd het probleem in Nakunu, zoeken jullie 300 jaar terug naar onze voorouders. Dat mensen dit met ons gedaan hebben, dat jullie als kraboes met elkaar leven. Wie is de voorzitter voor het parlement? Is hij een Chinees? Wie is Melvin Bova? Is hij een Javaan? Wie is Marinus B? Is hij een Duits? No man. No man. Erg. Voor Ningre. No man. Afloek hebi. Afloek hebi. Afloek hebi. Maar wat die was je sam mama Sranang odu. Unom skreki. Was je sa a grondschrift odu wadi in Sranang. Afloek nanga gangster. Strana erg no moro New York. Broedu vanaf de regering die ons doen. Na zo broedu. Zo mensen tegen elkaar opzetten. Toch? Hindustanen en Kriolen. Javanen. Uno be lip morolik van uno ube gwet lip na ons refi. A jeslik a regering die si op een tactiek voor spelen blakamang na Hindustani. Voor uno de wamoro. A jeslik vanaf a regering die ons doen. Jampani isi na ningere schiet op moro. Kuli na en allemaal abe tegen wan blakamang. Jullie niet nergens geliefd. Come on jong. We zijn nergens geliefd. Niemand lust ons. Niet eens in de winkels. Je moet kijken in bepaalde bedrijven. Er zijn geen blakkama's die daar werken. Ze willen ons niet. En toch hebben jullie geen verstand om die samenbundeling te maken. Omdat er een groep is van negativisten. Sa sap, sai paniek, komi trouwang. Me mek om mijn moeite. In apisi voor een geestelijke, voor oposma ai. Maar wie niet slaapt, gaat nooit wakker worden. Wie niet blind is, gaat nooit zien. Jammer. Een regering die je shitaki na wa hebi in rust in Sranang. Ieder voor zichzelf, de duivel voor ons allen. Precies zo, want ik gebruik een woord voor Gado. God is niet meer voor ons allen. Ieder voor zichzelf. En de duivel heeft Suriname overgenomen. En je ziet het dagelijks. Aan mensen naar elkaar toe. Vanaf de regering die ons doen. Maar, Gado Nesribi. Time will tell. Karma zit vol verrassingen. De wereld is rond. Het is niet vierkant. Alles wat van boven is. Alles wat van boven komt. Alles wat boven is, laat ik het netjes zeggen. Alles wat boven is, komt een keertje naar beneden. Grondtapuna asitere. Tide naf you, Tamara naf me. Tide waiga letisi, Tamara e waiga kruktusi. Tide naf you mi brada, Tamara naf me. Utika dismee. Utika dismee. Dat was mijn korte life. Ik schaam me van mijn land Suriname. Dat we als beesten en dagoes, zelfs de honden van waterkant, niet gedraagd zo. Zelfs de dagoe op eenheid. Zelfs de kou in de wee op eenheid. Zelfs de krabieten op eenheid. Zonder verstand, toch de op eenheid. Dat onolibisme, God heeft ons alles gegeven. En toch hebben we haat en negatief denken naar elkaar toe. Die jullie zijn als mensen. Ano allemaal de ina dungru. Ja, bis masan mopo ina dungru. En na de smasan de ina leti. O a plas voor de smasan de ina dungru. Te yuno dumo, te yuno demoro ina dungru. Ika saptaki yo ap feyanti. De smasan de ina dungru. O setwan groep committee. Omdat je no demoro ina tai. Ino ifrikba voor a pisi voor de voorouders. Je bent al vrij. Toch? Stop. Schandelijk voor de DNA.
poppenkas, kikaboe, poppenkas. Erger dan Jan Klaassen. Erger dan een Siska Wiske. Is erger dan een toneel die we zouden gaan kijken, misschien in Italia of dat soort van dingen. Schandelijk. Schandelijk voor de jeugd. Dan willen jullie komen vertellen dat jullie een rolmodel moeten zijn voor de jeugd van morgen. Dan moeten jullie kijken van wie liep in het DNA. Smerig gedrag. Geen respect. Dat die of tamara te wat chiwang o wat koswan bigi wan dotaki. Dan vind ik de jeugd voor nou. Zo'n voorbeeld weet je ding in een bigi of kondre. Jammer voor Suriname. Maar God slaapt niet. Karma is zit vol verrassingen. Time will tell. Doei.